Hey, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Goed Beter Bier. En in deze aflevering pils. Een van de populairste biersoorten ter wereld. Je weet, ieder pils is een bier, maar niet ieder bier is een pils. Pils is gewoon een bierstijl en het is echt wel inderdaad de meest populaire biersoort ter wereld. Het vindt zijn oorsprong in Tsjechië, rondom de regio van Pilsen. En daar gaan we even terug de tijden naar het jaar 1850, in ieder geval midden jaren 1800, waar men op dat moment in die regio echt waanzinnig slecht bier brouwde. De lokale bevolking komt dan in opstand, gooit eigenlijk al de voorraad van het bier wat er op dat moment is, je kon het amper bier noemen, wordt daar in de rivier gegooid. En op dat moment besluit de gemeente ook van, ja, hier moeten we toch wel iets mee. Wij gaan echt een ontzettend goed bier brouwen, wij huren een goede brouwer in. We gaan een state-of-the-art brouwerij bouwen. En langs die rivier daar gaan ze dus die brouwerij bouwen. Doordat men daar langs de rivier zit, is de grond zachter, kon men hele diepe kelders maken. En je weet, in kelders is het vaak heel constant qua temperatuur. Daarbij was het op dat moment dus mogelijk om een ondergistend bier te maken. Wat wil dat zeggen, ondergistend? Nou, dat is tijdens het gisten dat je een bepaalde temperatuur bereikt. Van zeg eens rond de 5 graden, maximaal 10 graden. En dat noemen ze dan een ondergistend bier. En dat is kenmerkend dus voor een pilsbier. Het mooie is, in die tijd komt de technologie flink in opmars. Transport, treinen, noem maar op, dat wordt daar op dat moment allemaal aangelegd. Dus binnen een mum van tijd drinkt heel Europa dat fris gebrouwen pils uit Tsjechië. En tot op de dag van vandaag is dat eigenlijk nog altijd het allerpopulairste biersoort. We kennen ze natuurlijk allemaal. De Duitse bieren, de Nederlandse bieren, de Amerikaanse bieren. Iedereen heeft er wel een eigen merk in. Dat is weer even de theorie voor nu. Ik zeg welkom bij Goed Beter Bier. Dit is de Pilsparade Duitsland editie. Ja, en in deze Duitse pilsparade gaan we natuurlijk 3 pilsners uit Duitsland proeven. De Duitsers die natuurlijk bekend staan om hun Reinheitsgebot. Dat wil zeggen dat men alleen maar water, mout en hop toevoegt bij het brouwen. En natuurlijk gist, anders is het alcoholopwekken wat lastiger. Maar dat zijn dus de 4 ingrediënten die voldoen aan het Reinheitsgebot. Goed, tijd voor bier nummer 1. Het eerste biertje dat we gaan proeven is Warsteiner. Oftewel de König unter den Bieren, zoals ze zelf dus zeggen. Het is een bier afkomstig uit Warstein. Ha, what's in the name? En het is een wereldbekend beroemd bier natuurlijk. Dus ik ben heel benieuwd voor de smaaktest. De fles ziet er natuurlijk hartstikke luxe uit. Dat goudkleurige, heel herkenbaar. Bijna overal ter wereld wel verkrijgbaar. Zo, het eerste biertje, een Warsteiner. Even ruiken natuurlijk. Het ruikt eigenlijk in eerste instantie vrij bloemig. Niet overheersend parfumerig of zo, maar het ruikt een beetje fris, fruitig zelfs. De smaak. Proost. Ja, een hele frisse smaak. Lekker koolzuurtje, heel zacht. Komt waarschijnlijk ook door het gebruikte water. Water is natuurlijk een bijzonder belangrijk ingrediënt voor het bierbrouwen, naast natuurlijk de hop. Maar het is heel zacht, ook afkomstig uit een eigen bron, als ik me niet vergis. Keizerquellebron, moet ik daar even nakijken, maar oké. Dit is, hij smaakt gewoon heerlijk. Ik kan er veel over vertellen, maar hij is lekker zacht. Eigenlijk zoals ik een pils wel heel graag drink. Dus hopelijk is dit weer de opmaat naar 2 andere mooie pilsners. Dan bier nummer 2. Dat is uit Oost-Duitsland. Het oosten van Duitsland. Hasseröder.
Ik hoop dat ik het goed uitspreek, volgens mij wel. Ja, het wordt al een aantal decennia gebrouwen, volgens mij al 1872 staat zelfs op de fles. Nou, daar moeten we dan maar in dit geval even op geloven. Maar deze wordt gebrouwen, dus voornamelijk in Oost-Duitsland, in Wernigerode. Is daar ook vrij bekend. Aan deze kant van Duitsland, of in ieder geval aan het westen van Duitsland, minder bekend. Ook in Nederland wat minder bekend. Maar nou, ik ben benieuwd. Het flesje ziet er ontzettend leuk uit. Met die haan erop. Mooi etiketje. Ja, weinig mis mee. Ja, voordat ik het vergeet, de opener is deze keer gesponsord door Griens Electro uit Maastricht. Als iemand anders een keer wat wil sponsoren, ga je gang. Dan de smaaktest en de geurtest. Qua kleur, ja, dat zal je natuurlijk heel snel bij pilsners zien, hè, dat de kleur eigenlijk heel erg overeenkomt. Als ik zo bij het inschenken kijk, zie ik dat deze Hasseröder meer koolzuur bevat. Dan voor de geur. Ja, iets minder sterke geur. Ik ruik eigenlijk redelijk weinig, moet ik zeggen. Dan voor de smaak. Daar gaan we. Proost. Iets droger in de afdronk. Maar ja, zeker niet slecht. Iets droger in de afdronk. Voor de rest ook wel wat overeenkomsten. Hij is, ik vind dat de Warsteiner een iets doordringbaarder karakter heeft dan de Hasseröder. Maar desalniettemin niks mis mee. Maar heeft iemand nou echt ooit in zijn leven slecht Duits pils gedronken? Ik kan me daar echt oprecht geen bedenken, moet ik eerlijk zeggen. Maar goed, de dag is nog jong. Maar we hebben nog maar 1 bier. Dus bier nummer 3. En dat is de Bitburger. Ja, hij zit in een blikkie. Want bij de Albert Heijn verkopen ze niet een fles. In Duitsland verkopen ze die Stubbi flesjes. Die kleine flesjes die je ook in wat Duvel ook verkoopt. Dan maar een blikkie. Kijk, daar gaan we. Even de kleuren naast elkaar houden. Ik merk dat deze qua kleur net wat lichter is dan de eerste twee. Dat is vaak op camera wat lastiger te zien. En voor de rest, ja, een kenmerkende pilsstructuur. Je ziet, hij lijkt wat lichter in koolzuur te zijn dan de andere. Maar het allerbelangrijkste is natuurlijk de smaak. Proost. Ja. Hey, als je ze naast elkaar zet, dan proef je toch wel een verschil hoor. Die Bitburger is, zoals ik het proef, by far wel de bitterste van de 3. Maar ja, zoals ik eigenlijk al aangaf, er zit absoluut geen slecht pils hier tussen. Dit zijn 3 bieren die je prima op ieder moment je gasten kunt aanbieden. Ja, dat maakt de keuzestress er niet minder om. Ik ga erover denken, maar voor mij dus even genoeg geproefd. Tijd voor de prijsuitreiking. Ja, en dan de prijsuitreiking van deze Pilsparade Duitsland editie. En ik zei het zojuist al, schenk je nou 1 van deze bieren in voor jouw gasten, dan doe je echt helemaal niks verkeerds, want alle 3 niks op aan te merken. Het zijn wat mij betreft alle 3 prima bieren. Maar we hebben wel een top 3. Dat was niet eenvoudig, we gaan het toch doen. Oké. Wat mij betreft op nummer 3, dat is, drumroll, de Bitburger. De Bitburger, heerlijk bier, niks mis mee. Als ik ze naast die andere 2 zitten, dan vind ik die andere 2 net een wat meer doordringbaar karakter hebben. Dus ja, dan blijven er dus nog maar 2 over. Dat was dus de Hasseröder en de Warsteiner. De tweede plek, die gaat naar de Hasseröder. Hasseröder uit Oost-Duitsland. Heerlijk bier, niks mis mee. Ook prijskwalitatief overigens. Ja, denk bijna onverslaanbaar. Vaak in Duitsland kun je zo'n kratje van, wat is het, 24 van die grote flesjes voor €1 of 8 in de aanbieding kopen. Ja, dat is eigenlijk haast niet tegenop te boksen. Dus tweede pack voor Hasseröder. Goed gedaan. Dan
de absolute winnaar van deze test en dus geëindigd op plek nummer 1 is de Warsteiner. Ja, die Warsteiner, ja, als ik een Duits bier drink, of als ik daar aan Duits bier denk, moet ik zeggen, dan is dit het eerste wat bij mij opkomt. Het is zo zacht, het is zo lekker, het drinkt zo makkelijk. Dit is wat mij betreft dus de absolute winnaar van deze eerste Pilsparade Duitsland editie. Warsteiner. Dit was weer een aflevering van Goed Beter Bier. Laat even in de comments weten wat je ervan vond. Doe even een duimpje omhoog. Abonneer je even en zie ik jou heel graag volgende week. Fijn weekend. Doei!